Dit is de route van Finland via Zweden naar Noorwegen. Een plek waar de mens nog echt met de natuur samenleeft. Iets wat wij in Nederland net meer kennen. Mijn hier in Zweden had me aan het denken gezet. Ik ben nu 22 en zo ze de wereld leidt voor me iepen. Ik in plan maatje dromen en zien wat ik heen wil. Maar zo viel het net. Want de toekomst van de wereld wie nog nooit zo onwis als op dit moment. Als ik wat er door klimaatverandering al hier gebeuren zal, dan viel het dat ik net mijn eigen dromen volgen kan. Maar mijn energie in klimaat stekken mat. Ik had het gevoel dat wij verdorie de eerste generatie binnen die het net vrij uit dromen kan over de toekomst. Hier naar binnen. Stop. En ik weet dat ik net de enige ben die je in mij ompakt. Ik ben Aiske, ik ben 23 jaar. Ik heb sociologie gestudeerd in Nijmegen en ik woon op dit moment in Utrecht. Ik ben wel heel erg opgegroeid met reizen. Mijn ouders hebben vroeger veel gereisd en zij vertelden vroeger veel reisverhalen. Dus omdat ik daar wel heel erg mee ben opgevoed, voelde het voor mij ook altijd wel als iets wat ik graag zou willen doen. Maar ja, klimaatverandering begon steeds grotere rol te spelen in mijn leven. En ik wilde eigenlijk dan naar Azië en dan nog daarin en dan nog daarin. En toen dacht ik, ik kan dat gewoon niet verantwoorden tegenover mezelf. En ik wil dat ook niet meer. Dus toen heb ik tegen mezelf gezegd, oké, ik heb nog 1 free pass. Ik mag nog 1 intercontinentale vlucht maken. En toen dacht ik, oké, als er dan nog een reisbestemming is waar ik nog een keer in mijn leven naartoe wil, dan is het Nieuw-Zeeland. Toen ik terugkwam van mijn reis en vertelde aan vrienden van, ik zou nu eigenlijk de hele wereld over willen reizen, dan zeiden ze, waarom doe je dat dan niet? En dan zeg ik, dan ga ik helemaal uitleggen van omdat ik klimaatverandering heel belangrijk vind. En ook mijn ouders zijn dan een beetje van, maar je moet jezelf niet dingen gaan onthouden. Je moet ook een beetje genieten van het leven. Het hoeft niet altijd zo zwaar te zijn. Ik merk dat hoe verder in de tijd we komen en ook hoe erger het wordt in mijn hoofd, maar ook in de wereld, dat wel steeds meer emoties naar boven komen, waarvan angst er 1 is. Omdat ik gewoon echt niet weet hoe mijn leven eruit gaat zien. De gevolgen van klimaatverandering worden hield die het grutter. En mentaal begin ik het ik meer en meer te vernemen. De probleem waar wij als maatschappij het zien oorinnen, ben zo grut. En we zijn er zelfs zo schuldig aan. Van dit soort tezen kan mijn holle echt oorinnen. Hi, my name is Leonard. I'm 22 years old, and right now I'm studying to become a mathematics teacher. I definitely love the world. I love nature. I like to see the world in all its different forms, the people in it. I want to make art and interact with those people in it. Even just the turning on of the stove to make dinner, I always think about, this is energy that I'm using. I wish I had an electric stove, but my apartment doesn't have that. Should I just eat cold food? Trying to still live a happy life while protecting the environment that I care so much about. This constant battle is really taxing. De stress hoe klimaatverandering maakt het soms een dreig om nog gewoon jong volwassen te wezen.
Als het gaat over dit soort maatschappelijke problemen, dan kun je vaak nog denken, we komen er wel doorheen. Mensen zijn innovatief. Dat je bijvoorbeeld denkt, oké, maar de politiek, daar zitten superveel slimme mensen die heel erg aan het nadenken zijn over oplossingen voor deze problemen. Dus dat komt wel goed. Maar dat heb ik ook niet met klimaatverandering. Ik heb in die zin niet een soort van naïef idee over dat er I wel think what really komt, pisses me off omdat ik is, gewoon weet dat was it not gewoon obvious alles that wat if het as we probleem release a is, bunch of gas into the air, that this is not going to make the world better? Starting to feel like we actually can make a difference is almost a bit naive, and I hate that I think that, because I want to be passionate and I want to be encouraging people. We Het is can do gewoon it. niet te doen om de hele tijd dit onder ogen te zien. Als ik echt deze emoties helemaal toelaat, dat is niet een staat van zijn waarin je kan functioneren. Omdat je ook I'm gewoon still able to moet live. leven, je moet je I don't boodschappen doen, je moet have je was doen, je depression over moet naar this. je I know werk, that je moet many je of my studie peers doen, je do, moet and geld I verdienen. really feel for Als ik them. het I wegdruk, know voel that ik me I'm ook making schuldig. Want dan decisions denk that ik, ik do ben er nu niet cause me genoeg to mee take bezig. Hoe resources ouder dat from ik others. word, hoe meer dat ik And zorg dat er alweer misgiet in de vooral vrouw. serieus mee bezig. En Dus dat brengt ook weer allerlei Ja, dan ben ik te denken, hoe kunnen we dat oplossen? Hoe maakt dat We oors? zijn toch al heel goed Zelfs bezig. is dat- En hoe het is meer fijn dat ik er leer, bewustzijn komt. hoe Alleen meer ik dat zeg, ik zorg bewustzijn, dat het haast die net tijd op te is lossen echt valt. al lang voorbij. En dan wordt het Echt lastig. op de actie gaan zitten en Want- dat mensen dan zeggen, ja, maar er gebeurt al Ja, heel veel. dat kan ik haast net accepteren. Ik wil Dingen, dan denk ik, ja, maar dat het gaat oors gewoon gaat. echt Dat niet het snel oplost genoeg. wordt. Dat is gewoon zo. Maar het is als de grut. Uit recent onderzoek van Milieudefensie Jong blijkt dat maar liefst 9 van de 10 jongeren in Nederland wrakselt met negatieve gevoelens door de klimaatcrisis. Dus het is net een probleem voor de toekomst. Het had nou al impact. En toch willen we positief blijven. Camera rolling. Klepper. Mark. Set. Action. I think in terms of staying positive, something for me is it's a huge issue. I mean, it's not just a single issue. It's a whole collection of issues. There are so many different ways to contribute because there are so many different things to contribute to. Yeah. That makes it quite easy to find something that you're actually good at and you actually can offer something meaningful to. Instead of, I don't know, blaming each other for flying or for doing other things, I think that is what we have to move away from towards all doing our part and contributing in a way that makes us enthusiastic and gives us energy. I think alone our individual efforts are relatively small. So to feel like we can actually make a difference, you want to join a larger effort. For me, it really helps to know that I'm not alone with these feelings. The grief and the anger and the scariness and like the anxiety, that really helps. And I think for me personally, how to deal with these feelings is to kind of channel the emotions into activism. I'm very excited to see what happens when our generation starts to get into politics and Yeah. into government. And, Which is already happening. So. yeah, exactly. Yeah, I think as long as you keep this perspective for yourself that it's actually an area with a lot of opportunities Yeah. and it's a nice momentum to actually make a change, then it's some kind of exciting to be in here. Mijn naïef optimisme. Dat is hoe ik naar de toekomst zocht. Ik weet dat de problemen haast net op te lossen binnen. Ik weet dat het dreig wordt. Maar ik wil erin leeuwen. Ik wil er het volste vertrouwen in hebben dat we ermee zien allen alles ontdoggen om dit verhaal tot een goed einde te brengen.